naam is Maarten van Erp, programmeur van de Maaspoort. En alles is dit seizoen een beetje anders geworden in de Maaspoort door de coronamaatregelen. Zo is onder andere onze capaciteit wat minder geworden in de zalen. Van de 750 stoelen in de Rabobank Venlozaal hadden we nog maar 185 stoelen over. In de Frans Boermanszaal hebben we een hele andere setting met allemaal tafeltjes en stoeltjes en daar hebben we 100 plekken te vergeven. En voor het eerst in de historie komt er geen theaterbrochure, vandaar ook dit videofragmentje om jullie als theater- en zakenlid een klein inkijkje te geven in de programmering die tot en met december hier in de Maaspoort bij ons staat. Op 21 augustus komt ons programma online en ik wil jullie alvast meenemen in een paar tips die wellicht interessant kunnen zijn. De eerste waar ik mee wil beginnen, dat is een eigen productie, een productie van de Maaspoort in samenwerking met Frans Pollux en dat is de serie Geen Gelul. Dat zijn 4 zondagmiddagen, die starten om 12 uur en die duren zo 1,5 uur. Telkens met Frans als gespreksleider en interviewer en 2 wisselende spraakmakende gasten. We gaan de gasten nog niet bekendmaken, maar de verkoop start dus na 21 augustus. In de loop van de tijd gaan we, iedere zondag gaan we 2 gasten aankondigen. Denk daarbij aan wetenschappers, aan sporters, aan kunstenaars, dat soort gasten. Verder gaan we, een van de eerste voorstellingen die in september in de grote zaal komt te staan, dat is de Cabaret Stafette. Dat is een formule met telkens iedere avond 3 wisselende, jonge, beginnende cabaretiers. Die formule die bestaat nu een jaar of 35 of 40 inmiddels en dit jaar staat onder andere Lisa Osterman erin. Lisa Osterman heeft afgelopen februari deelgenomen aan het Leids Cabaret Festival. Een gerenommeerd festival wat inmiddels ook al meer dan 40 jaar bestaat. En zij heeft glansrijk alle prijzen gewonnen, zowel de juryprijs als de publieksprijs, als ook de studentenprijs. En het is een van de allergrootste talenten die ik de afgelopen jaren in ieder geval op cabaretgebied heb gezien. En zij komt hier bij ons samen met 2 andere acts, en dat is Chum Arts en dat is de Vriendendienst. Daarnaast hebben we dit seizoen 1 musical, althans tot en met december. We gaan het seizoen namelijk in 2 delen. We kondigen eerst september tot en met december aan. En aangezien de capaciteit wat minder is geworden, zijn grote musicals eigenlijk praktisch onhaalbaar geworden, behalve eentje. En dat is de musical Murder Ballad. Het woord zegt het al, een moordballade. Alle grote artiesten der aarde, denk aan Elvis Presley, Sinatra, Bob Dylan, hebben ooit een murder song geschreven of een murder ballad. En dit is echt een rockopera. Veel muziek en onder andere Vian van der Bos speelt erin mee, Buddy Vedder en Jonathan de Moor, die de hoofdrol had in Kinky Boots, die het afgelopen seizoen bij ons stond. En daarnaast krijgen we een hele toffe band, een tribute band, een Bob Marley band, de Roots Riders. Bob Marley is 75 jaar geleden geboren en de Roots Riders zijn op Marley gebied echt de allerbeste band die er in Nederland en misschien wel de Benelux is. Treden op veel grote festivals op, doen altijd clubshows en gaan nu ook het theater in en zijn 2 keer bij ons te zien. We hebben cabaret van onder andere Lebbes, van Tim Fransen, van Pieter Derks. Pieter Derks behoeft geen uitleg. Lebbes denk ik ook niet meer, dat is een van mijn favorieten. Wel, vroeger vormde hij een duo met Dolf Jansen. Inmiddels is hij al jaren solo en ik vind het een van de allerbeste cabaretiers die er in Nederland toert. Het is iets meer een verhalenverteller geworden en hij heeft mooie anekdotes en verfrissende en verscherpende ideeën en gedachten. Tim Fransen is nog een redelijk jonge cabaretier, die gaat nu zijn 3e programma maken. De eerste 2 programma's hebben hier ook gestaan. Tim is een heel slim joch, afgestudeerd filosoof en psycholoog en inmiddels grote zaalbespeler in het theater zoals dat heet. Het is een maatschappelijk geëngageerde cabaretier die interessante gedachten kan combineren met ontzettend goede grappen. We krijgen ook dans, het NDT 2, Nederlands Danstheater en Scapino Ballet Rotterdam komen naar de Maaspoort. Dat is de top van de moderne dans in Nederland en die behoeven eigenlijk weinig introductie, vermoed ik. We krijgen Johan Derksen, waar de afgelopen tijd veel over te doen is geweest in de media. Johan is een enorme bluesliefhebber, heeft ook al meerdere keren hier bij ons gestaan en komt ook voor 2 keer naar ons toe. En hij heeft allerlei toffe blues acts meegenomen en hij zal dat aan elkaar praten, die acts introduceren en vooral een hele goede bluesavond gaat dat worden.
Voor de kleintjes is er ook allerlei leuk programma. Onder andere de Efteling Musical, die met de musical Yoki en Jet komen. Mocht u het niet kennen, vraag het even aan de kleinkinderen of de kinderen. 2 hele leuke figuren die bekend zijn in de Efteling. En zij komen in de kerstvakantie 3 keer langs op 1 dag. Als laatste wil ik jullie nog meenemen met Nasreddin Tejjar. Een toneelspeler en ook bekend acteur in allerlei films. Gouden Kalf gewonnen, onder andere voor de film Rabat van Jim Tayutu, Venlonaar. Nasreddin is een begenadigd toneelspeler en heeft speciaal voor deze coronaperiode een programma geschreven over de afgelopen tijd, hoe hij dat heeft ervaren. En daarmee komt hij ook naar Venlo. Nou, ik hoop dat jullie wat hebben aan deze tips. Ga vooral vanaf 21 augustus kijken naar onze website. Dan komt het volledige programma tot en met 31 december online. En de week daarop gaan we starten met de verkoop. Ik hoop jullie allemaal te zien.